We hebben van de morgen betiet een prachtige opkomst van de zinnen. En we hebben van de morgen eerst ik nog zinnen, de meeste zinnen van Nederland steeds maar. En wat wie het nog verder? Nou, sneeuwen wie het stilte van de storm en joet wie het stilte na de storm. Een beetje oedreun zijn. Wel, het waar. Joen en vannacht bewolking, wat ruim, wat lichte ruim, buiken, maar ik wil weer droge perioden. Temperaturen 4 of 6 graden, de wind uit zuidelijke richting zwak of matig op het verste loon. In het waardgebied betekent nog vrij krachtig, krijg je rond 5. En dan morgen, een dag maar meestentijds bewolkt waar. Uten trog eens even wat ruim of een buiken, maar ik wil weer droge perioden en over de hele provincie heen staan 8 graden. De wind komt morgen uit zuidelijke richting en is zwak of matig. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Winter, echt winterwaar, zit er nog net aan te komen. Op Waasje een temperatuur om en bij de 8 graden heen. Wat zinnen, maar ik kom eens op een buiken. Een buiken op wat lichte ruim op tongetje, maar ik wil kom eens op een beetje zinnen, staan zo'n graden. En op vrijdag 6 graden, maar nog altijd een bui of een buiken, maar ik nog altijd de kans op wat zinnen. En in de nacht van vrijdag op sneeuw een temperatuur om het vriespunt. Dan wordt het wel kouder. In het weekend misschien een winterse bui. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.